Wie bakt het beste Brabantse worstenbroodje? Op het ROC aan de Sterrenlaan werden vanmiddag worstenbroodjes van 22 bakkers doorgesneden en geproefd. Aan de jury de taak om daar het beste worstenbroodje uit te halen. Aan de buitenkant zie je al heel veel verschillen. Dus waar ik naar kijk is vooral of het, als mijn gasten het voorgeschoteld zouden krijgen, of het appetijtelijker uitziet. En het voldoet aan de verwachtingen wat de gast heeft van een worstenbroodje. Dus qua kleur en glans en vorm. Ja, nou, wij als bakkers vinden het natuurlijk altijd een uitdaging om onze producten steeds te verbeteren. Dat geldt niet alleen voor het worstenbroodje, maar ja, om daar een ultiem product van te maken, is het natuurlijk extra interessant om te weten wat nou precies de verhouding qua vulling moet zijn. Zout, wat minder zout, ander soort kruiden erin. De verhouding met vulling en deeg, hoe dik is het deeg wat er omheen zit. De glans op zo'n broodje. Alles speelt mee in deze wedstrijd. En ja, wat ik persoonlijk een heel lekker worstenbroodje vind, kan voor jou zomaar een heel ander worstenbroodje zijn. Dus dat is ook nog heel erg persoonlijk. Maar wij als bakkers proberen naar het excellente ultieme product te streven. De worstenbroodjes liggen er dan wel smakelijk bij, maar dat is alleen voor het oog. De jury moet ze namelijk koud proeven, omdat de worstenbroodjes niet de hele tijd opgewarmd kunnen worden. Nee, dat vind ik niet erg, want als ik in de keuken inloop en mijn koks zijn ergens mee bezig en het is nog koud, vaak proef ik ook dingen ook even rauw, en zodat je weet hoe ze eigenlijk in eerste instantie smaken. En vervolgens proef je het nog een keer als ze warm zijn. Dus ja, ik ben er wel gewend om gewoon koud even iets te pakken en in mijn mond te stoppen, ja. Voor de bakkers is het een spannende wedstrijd. Zou de jury voor hun worstenbroodje kiezen of gaan ze toch liever voor het broodje van hun collega? Nou, ik vind het allerbelangrijkste dat ieder bedrijf eigenlijk mee moet doen om zelf gewoon scherp te blijven richting de consument. Ik hou daar mijn eigen personeel goed scherp mee. Altijd spannend om te meten met collega's. Kijken wie het beste is. Ik heb mijn eigen bakkerij, mijn eigen winkel. Ik ben 30 jaar bakker. Ik weet goed wat ik zelf bak. Nou, deze wedstrijd is weer iets anders. Vorig jaar heb ik hier voor de eerste keer meegedaan. Er is een andere jury die ook weer andere kijk heeft op een worstenbroodje, denk ik. En daar moet je een beetje naartoe zien te spelen. Dat is de uitdaging om te maken wat de jury wil hebben. Het is niet echt belangrijk, het is gewoon leuk om mee te doen. Kijken hoe je tegenover de rest staat en zelf beoordelen, kijken hoe het is. Na het proeven en bekijken van al die worstenbroodjes was de jury eruit. De beste Brabantse worstenbroodjes in 2011 worden door bakkerij De Jong uit Oosterhout gemaakt.